Raad is eigenlijk het officiële informatiepunt van Rotterdam-Zuid. En dan vooral laten zien wat Rotterdam-Zuid op het gebied van cultuur te bieden heeft. Want als je gaat kijken naar informatie over Rotterdam-Zuid, is dat eigenlijk nergens te vinden. Als je gaat naar Rotterdam Info, dan is Rotterdam-Zuid een beetje een ondergeschoven kindje waar niet heel veel informatie over wordt verspreid. Dus Ashley en Elke die dachten 2 jaar geleden van ja, daar moet gewoon verandering in komen. En Rotterdam-Zuid moet gewoon op de kaart worden gezet als zo'n culturele hotspot. En zo is Raaf eigenlijk begonnen. En inmiddels hebben we een heel uitgebreid podium. Nu werd uitgebreide programmering op het podium variërend van cabaret tot aan comedy nights, jam sessies, theater, bingo parties hebben we ook. Dus het is eigenlijk heel uitgebreid wat Raaf nu allemaal doet. Dus het is een informatiepunt, podium en dinercafé in één. Ja, 1 keer per maand ongeveer sta ik achter de bar. Maar ik ben ongeveer 1 jaar geleden begonnen als stagiaire communicatie. En sindsdien ben ik eigenlijk nooit meer weggegaan. Want ik vond het zo leuk om gewoon hier bezig te zijn en in het team te zitten. Dus toen was het na de hand van ja, dan blijf ik gewoon actief als vrijwilliger. Dus het was heel makkelijk eigenlijk. Ik ben hier terechtgekomen via Inge dan. Inge liep hier als stage. En ik kwam hier ook wel eens langs. Ik vond het eigenlijk wel gezellig. En ik ben uiteindelijk ook achter de bar terechtgekomen. Net als Inge, maar op de achtergrond doe ik ook wat organisatorisch. Van als er een reservering is voor een diner of als er een evenement is, dan staan wij achter de bar met nog een team van 10 vrijwilligers. Het is niet dat wij als enige als vrijwilliger actief zijn. Er zijn nog heel veel stagiaires en vrijwilligers actief die Raaf helpen waar het kan. En ook meedenken van hoe kan Raaf verder groeien, hoe kan Raaf groter worden en bezig zijn met promotiedingen. Van ja, hoe kun je Raaf gewoon bij elke Rotterdammer bekendmaken. En iedereen over die brug heen sleuren die nog niet bekend is met Zuid. Dat is eigenlijk de doelstelling en daar helpen we aan mee. En ook nadenken echt over van ja, hoe kan je die mensen ook hier binnen de buurt, maar buiten de buurt, beide betrekken bij Raaf. Want dat is toch wel lastig. Dat is wel leuk om daar ook over na te denken. Dat is meer wat we achter de schermen doen, waar we mee bezig zijn. Want het is ook een soort van ontmoetingsplek geworden voor gewoon organisaties in de buurt. Die hier samen kunnen komen en samen kunnen brainstormen over hoe kun je Rotterdam-Zuid gewoon positief in het nieuws brengen. In plaats van de negatieve stereotypen die er al over bestaan. Hoe kun je dan een keer de positieve kant belichten van Rotterdam-Zuid. En binnen Raaf wordt gewoon heel veel gebrainstormd van hoe kunnen we dat aanpakken, hoe kunnen we dat gaan doen. Dus ben je zelf op zoek naar een plaats in Rotterdam waar je gewoon rustig je koffie kan drinken. Of waar je kan genieten van een jam sessie of van een comedy night of van een arty bingo party of noem het maar op. Kom gewoon een keertje naar Raaf toe. Dus als je zin hebt om een keer langs te komen, pak de metro naar Rijnhaven of fiets gewoon de Erasmusbrug over.